Met burgemeester Luijmers blikken we terug op 1 jaar coronacrisis. Maar omdat er ook perspectief is voor een toekomst waarin het virus een minder grote rol gaat spelen, gaan we ook deels vooruitblikken. En de eerste wat ik dan op het lijstje heb staan zijn de uitreiking van de koninklijke onderscheidingen op maandag 26 april. Hoe gaat die eruit zien dit jaar? Dit jaar gaan we in de week van 26, 27 april en ook een aantal dagen daarna mogen we de onderscheidingen 1 op 1 bij de mensen komen overhandigen. Dat ga ik ook doen. We gaan even kijken hoeveel dagen we daarvoor nodig hebben. Want het is natuurlijk het mooiste als je dat op 6 en 27 april kunt doen en dan alle kandidaten hebt bezocht. Ik ga ze daar overigens wel van tevoren telefonisch mee verrassen. Dat het niet helemaal een complete verrassing voor ze is. Maar we gaan ze opzoeken. Vorig jaar was het anders. Toen hebben we de decoraties uitgesteld tot juni. Toen hebben we in de foyer van het theater alsnog een grote coronaveilige bijeenkomst kunnen houden. Maar het is nu de bedoeling dat het ook echt in die week van april gebeurt. Heeft u al een idee hoe Koningsdag 4 mei en 5 jaar dit jaar eruit gaan zien? Heel sober en heel terughoudend. Koningsdag zal niet echt massaal gevierd kunnen worden zoals we dat gewend zijn. Het koninklijk paar gaat naar Eindhoven en ik weet dat daar vooral een digitale presentatie zal plaatsvinden. En dat zal bij ons ook zo gebeuren. We zijn nog in overleg met de vereniging of we toch niet een digitale vorm van feestelijk moment kunnen organiseren. Bijvoorbeeld de obale. Ik hoop met jullie hulp uitzenden zodat mensen daar toch bij kunnen zijn. En misschien nog een gezellig praatje eromheen. Carnaval in Brabant en Limburg is het afgelopen voorjaar ook op heel veel plekken digitaal gevierd. En blijkt dat dat toch aansloeg. Dus het boort ook weer nieuwe kanalen aan. 4 mei, hetzelfde als vorig jaar, dat zullen we dus zonder publiek, maar wel op gepaste wijze, eervol, op de plek van de plantage bij het monument gaan doen. Dus dat zal denk ik een herhaling van vorig jaar worden. 5 mei vieren wij eigenlijk alleen maar in een jubileumjaar, om de 5 jaar. Dat zit nog in het vat. Vorig jaar kwamen we ook niet toe aan het bevrijdingsfestival dat we ons hadden voorgesteld. Maar dat zitten we nu ook niet in. De grote evenementen zijn tot 1 juli eigenlijk niet aan de orde. Belangrijk voor het bieden van perspectief in de toekomst is vaccineren. Begin februari nam u ons mee naar de Groenhorthal, die helemaal is ingericht als vaccinatielocatie. Maar je kunt er nog altijd je niet laten vaccineren in Schiedam. Hoe frustrerend is het dan dat de gemeente wel de mogelijkheid hiervoor biedt, maar dat de GGD er geen gebruik kan of wil van maken? Nou, het ligt niet aan de GGD. Het is eigenlijk de belangrijkste oorzaak is de beschikbaarheid van het vaccin. Daar kan de GGD weinig aan doen, daar kunnen wij ook weinig aan doen. In die zin is het wel frustrerend. We hadden in de regio de afspraak gemaakt dat we op alle locaties, alle 15 gemeenten, totaal 20 locaties, een aantal meer in Rotterdam, dat we die in de eerste, tweede week van februari klaar zouden hebben. En die hadden we ook klaar. Maar je leest de landelijke pers, het zijn dagkoersen of die vaccins wel of niet komen. Dan komt er weer meer en dan komt er weer minder en dan komen ze weer later. AstraZeneca is het meest onvoorspelbare vaccin op dit moment. Daar kunnen we eigenlijk geen staat op maken. Als geleverd was wat ooit was afgesproken met de minister, dan waren we al lang aan het vaccineren in Schiedam. Nu is het mondjesmaat wat er beschikbaar komt. En dat betekent dat men voor heel weinig vaccins geen 20 locaties in de lucht kan houden. Dus men heeft nu voorlopig besloten om met 5 locaties aan de gang te gaan. Rotterdam Decor Airport draait al. Nissewaard, Spijkenisse draait al. Er is inmiddels Goeree Overflakkee bijgekomen. Daar komt Capelle nog bij. En ik ben even de 5e. Oh, de Vanellenfabriek in Rotterdam komt er als 5e bij. Dat is het dan voor, zeg maar, tot volgende week. Wat wel mogelijk is, en dat gaat waarschijnlijk ook in Schiedam en in Vlaardingen gebeuren, is dat we de vaccinatielocaties ook vrij geven voor de huisartsen. En die mogen hun eigen patiënten gaan vaccineren. Dat begint met die 60-plussers. En die willen dat graag ook op een centrale plek doen. En we hebben gezegd, dat is ook de hele afspraak in de hele regio, dat kan op die vaccinatielocaties. Dus ze gaan voor de GGD misschien nog niet zo snel open. Maar wel voor de huisartsen. In de meeste verwachtingen wordt erover gesproken dat er in juli wel heel veel plaats kan gaan vinden. Nou, een groot feest dat we in Schiedam normaal gesproken na de zomer vieren zijn de brandersfeesten. Zouden we ons eind september kunnen verheugen op de brandersfeesten? Wij gaan er als burgemeesters vanuit dat er na 1 juli inderdaad weer van alles mogelijk is. We proberen wel te voorkomen dat alles wat in het voorjaar niet mogelijk was, dat het tegelijkertijd allemaal in het najaar clustert. Degenen met de oudste rechten gaan dan voor. Dat zijn degenen, de evenementen met de claims en de weekenden
en de data die altijd al in het najaar zaten, dus ook de brandersfeesten. We zijn in goed contact met de organisatie van de brandersfeesten. Het is ook een beetje aan hen of ze het oorspronkelijke programma willen draaien. Maar de kans dat een groot deel daarvan gerealiseerd kan worden, is er wel. Het hangt van de vaccinatiesnelheid af. Nou, minister De Jonge is daar heel optimistisch over op dit moment. Ik hoop het. Het zou kunnen zijn dat we met die experimenten die nu zo her en der in het land lopen, dat we ook nog wat ervaring opdoen over testen, ter plekke, temperatuur meten, weet ik het allemaal niet, aan voorzieningen. Het zou kunnen zijn dat we daar nog ons voordeel mee doen. Maar ik ga er wel vanuit dat er iets van een brandersfeest weer in september plaatsvindt, ja. Het coronapaspoort wordt dan ook genoemd. Is dat dan ook, zou dat ook een voorwaarde dan kunnen zijn? Ja, in onze regio zijn we daar echt een groot voorstander van. Ik weet dat de politiek in Den Haag een beetje een omstreden punt is. Maar mensen die gevaccineerd zijn, die moeten kunnen laten zien dat ze gevaccineerd zijn. En daarmee zijn ze ook risicoloos. En dan kan je ook weer aan activiteiten deelnemen. Het is de stap die we nodig hebben om de samenleving weer te laten functioneren. Dat er dan nog een groep mensen is die zich niet wil laten vaccineren of daar nog niet aan toe was omdat ze te jong zijn of zo. Prima, maar we kunnen al die beperkende maatregelen niet tot 1 september of 1 oktober in stand houden. Dat zal het land niet pikken. Dat zal de samenleving niet accepteren en ik denk dat we daar dan toch langzamerhand rekening mee moeten houden. Heeft u een idee van de impact van de crisis en dan vooral met betrekking tot de sectoren die het zwaar hebben, zoals de horeca en de cultuur? Ja, we hebben een goed beeld van wat er in die sectoren gebeurt. Ambtelijk, maar ook bestuurlijk hebben we regelmatig contact met de middenstandsverenigingen, met de plaatselijke horeca. En dat is niet positief, het ziet er echt niet goed uit. We mogen wel zeggen dat door de maatregelenpakket van het Rijk, al die ondersteuningsregelingen, die horeca en die middenstand echt wel nog overeind wordt gehouden. Je ziet in de statistieken dat er heel weinig faillissementen zijn. Dat hebben we echt aan deze ondersteuningsmaatregelen te danken. De vraag is of als het straks weer mag gaan draaien, of iedereen dan nog het hoofd boven water heeft. En die ondernemers teren natuurlijk ook in op hun reserves om door deze moeilijke tijd heen te komen. Maar het zijn dramatische gebeurtenissen. Je hebt net een zaak begonnen en je kunt niet exporteren. We proberen de ondernemers wel zoveel mogelijk te steunen. Vorig jaar toen de terrassen in het voorjaar open mochten, hebben we ook direct een speciale terrassenregeling gecreëerd, dat ze meer ruimte in gebruik mogen nemen. Zodat iedereen aan die 1,5 meter kan voldoen. Dus dat ging goed en dat gaan we komende week verlengen. Dus ook voor dit jaar staat dat perspectiever. Vanuit de raad is er ook gevraagd, zou je niet willen experimenteren? Ja, dat willen we wel. Maar het landelijk beleid staat er nu nog niet toe. Maar op het moment dat die ruimte er komt, gaan we zeker direct in gesprek met onze horeca om de terrassen te openen. Want die terrassen die dienen niet alleen de horecaondernemers, maar die dienen eigenlijk de hele stad. Iedereen wil erop uit. En iedere Schiedammer wil een keertje op de Grote Markt of op de Broersvest of op de Koenmarkt een bolletje of een kopje koffie drinken. En dat gunnen we iedereen. Tot slot, wat wilt u de Schiedammers nog meegeven? Ja, ik heb in meerdere televisieuitzendingen gezegd, hou vol en samen komen door corona heen. Dat is een beetje obligaat na een jaar. Maar het is wel zo dat er nu licht aan het eind van de tunnel is. Die vaccinaties komen nu in een heel hoge versnelling. En ik ben er echt van overtuigd dat we zo in het tweede kwartaal echte versoepelingen gaan krijgen die niet dat tijdelijke karakter hebben van een jaar geleden, want een jaar geleden zijn we daar toch al behoorlijk van teruggekomen van die te snelle versoepelingen. Maar ik denk dat die versoepelingen die er nu aankomen in het tweede kwartaal, dat die echt zoden aan de dijk zetten en dat die blijvend kunnen zijn. Dus toch nog een keer die obligate, maar wel gemeene oproep, hou vol, het einde is in zicht.